Provincie onderzoekt PFAS-gehalte in vis uit de Westerschelde na een reportage van Omroep Zeeland en op aandringen van statenleden. Volgens mij laat het onderzoek opnieuw zien hoe belangrijk het is dat we snel duidelijkheid krijgen over de adviezen van de landelijke instanties. Wat kan nog en wat kan niet meer, want het duurt echt veel te lang. En verder in deze Zeeland Nu. Zeeland presenteert zich aan landelijk bestuurders. En na jaren zijn Tim en Mitch echte broers geworden. Goedenavond. De provincie Zeeland wacht niet langer op minister Barbara Visser voor een onderzoek naar de effecten van PFAS in de Westerschelde op de gezondheid. Gisteren bleek uit toxicologisch onderzoek in opdracht van Omroep Zeeland dat het niet verstandig is om vis te eten uit die Westerschelde, omdat die vol zit met PFAS. En dat is een verzamelnaam voor mogelijk kankerverwekkende stoffen. Gedeputeerde Dick van der Velde kondigde vanmiddag zelf een onderzoek aan. We hebben vanmorgen in GS besloten om zelf de opdracht te geven voor een dergelijk onderzoek. En in de gesprekken die we de afgelopen periode hebben gevoerd, weten we ook dat de Rijksoverheid hier ook de rekening voor zal oppakken. En dat is goed nieuws voor iedereen die zich afvroeg waarom het zo lang moest duren voordat er actie werd ondernomen. Vanochtend nog lieten 2 statenleden weten dat hun geduld, na het zien van het onderzoek van Omroep Zeeland, voor een heel eind op was. Volgens mij laat het onderzoek opnieuw zien hoe belangrijk het is dat we snel duidelijkheid krijgen over de adviezen van de landelijke instanties. Wat kan nog en wat kan niet meer, want het duurt echt veel te lang. Ik denk dat de provincie zelf actie moet nemen. De provincie is er ook voor zijn inwoners. En nu komt dat onderzoek er dus. En daarmee komt de provincie tegemoet aan de voortdurende groeiende zorgen van de Zeeuwen. Komt die stap niet wat laat? Dat zou je kunnen vinden, maar we weten natuurlijk ook dat we eigenlijk pas sinds niet afgelopen woensdag, maar de woensdag daarvoor in de Statenzaal met elkaar een gesprek hebben gevoerd. Dit is niet van de afgelopen maanden, dit is niet van het afgelopen jaar, dit is al langere tijd zo. En daarmee, volgens mij, verdient Zeeland dan ook een heel duidelijk antwoord. Waar koerst u op? U heeft vast wel iets in uw hoofd. Nee, ik heb daar echt niks over in mijn hoofd. We moeten met RIVM gaan afspreken. Wat heb je nou precies nodig om voor ons om echt inhoudelijk de goede opdracht te kunnen geven. En daar hangt het een en ander van af. Maar de deur staat nu wagenwijd open om daar de stappen in te zetten. De Zeeuwse gedeputeerde Dick van der Velde sprak vanuit Den Haag, waar Zeeland zich vandaag voor de 6e keer presenteert aan Politiek Den Haag. Doel is om de banden aan te halen, gezichten te laten zien, maar vooral om onderwerpen aan te kunnen kaarten die voor de provincie van belang zijn. Sinds de presentatie van het compensatiepakket voor het marinierskazerne debakel lijkt Zeeland er steeds beter in te slagen om Zeeuwse thema's in Den Haag onder de aandacht te brengen. Ik heet jullie van harte welkom namens Zeeland. We moeten ook meer in elkaar investeren. En ik denk, dat zijn mijn waarnemingen dan van de afgelopen jaar, 1,5 jaar. Dat is ook echt gebeurd. En we hebben ook wel geleerd om op een andere manier naar elkaar te kijken. Open en eerlijk te zijn, met elkaar om tafel te gaan, zowel ambtelijk als bestuurlijk. Zijn er nog punten die nog beter kunnen? Nou, ik denk aan de Zeeuwse kant is nog, denk ik, scherper prioriteren. Wat wil je met elkaar bereiken? Samenbundeling van kennis en expertise, samenwerken. Ik denk de uitdaging is dat we allemaal op een andere manier ook gaan werken. Niet zeggen, ja, we zien elkaar af en toe. Nee, maar we hebben teams. We hebben teams van mensen van departementen. Dan ga je niet notities en mailtjes sturen. Dan ga je om tafel en dan maak je gecombineerde teams van bedrijven en van departementen om elkaar te helpen. Waar liggen bij jullie de mogelijkheden, de kansen en hoe kunnen we als overheden goed faciliteren? Dat is een nieuwe manier van werken waar we in moeten groeien, ook komende jaren. Ja, dat helpt wel heel erg. Want je laat hiermee ook gewoon de dynamiek en de energie zien en voelen, misschien dat nog wel meer, die er zitten in Zeeland. En daar hoorden enthousiaste ambtenaren bij. Daar hoort een hopelijk enthousiaste bestuurder bij. Die echt vanuit, diep uit de tenen die energie en dynamiek haalt en die ambities om te laten zien, het is ons serieus, we zijn menens. En dat gaat beter dan aan een overlegtafel of nog erger misschien via een Zoom-overleg? Ja, zeker weten. Nee, wat ik zeg, dan voel je het niet. Dan hoor je het en dan zie je het misschien, maar je moet het voelen. Politiek verslaggever Heiko Strietman staat in Den Haag. Heiko, ja, we zien dat ze druk bezig zijn, maar ja, wat levert zo'n Zeeuwse dag in Den Haag mij nou als inwoner van Zeeland op? Nou, dat je gehoord en gezien wordt, dat belang moet je niet onderschatten. Er heerst in Zeeland veel scepsis na het marinierskazerne debakel. Maar je moet niet vergeten wat er daarna allemaal in gang is gezet. Denk aan het compensatiepakket, denk aan die route naar een tolvrije Westerschelde-tunnel.
Dat is nog niet klaar, maar daarmee zijn wel de eerste stappen gezet als je objectief kijkt op politiek vlak. En ja, deze dag die draagt daar absoluut aan bij. Ja, nou zie ik dat er achter jou geborreld wordt. Is dat nou wat er vooral gedaan is vandaag? Ja, lobbyen. Praten en nog eens praten. Dat gebeurde tot nu toe vooral met ambtenaren in andere zalen van zowel de ministeries als de provincie Zeeland. En nu schuiven zo langzamerhand Kamerleden aan, prominente politici. Denk aan demissionair minister Vert Grapperhaus, die is aanwezig. En daar gaan ze onderwerpen aansnijden die voor Zeeland belangrijk zijn. Dat hebben de provinciebestuurders eerder op de dag dus ook al gedaan. Denk bijvoorbeeld aan de situatie in de Zeeuwse haven, de criminele activiteiten die er plaatsvinden. Hoe willen we dat aanpakken? Wat hebben we daarvoor nodig? Ook het Zeeuws vervoersplan dat vanaf 2024 in gang wordt gezet is aangehaald. En ook de ambities op cultureel vlak. En dan hopen ze dat dat uiteindelijk geld en draagvlak geeft, waardoor ze die plannen in onze provincie uit kunnen voeren. Heiko Strietman, dankjewel. Het kabinet maakt vanavond nieuwe coronamaatregelen bekend om de stijgende besmettingscijfers en ziekenhuisopnames te stoppen. Maar op straat weten veel Zeeuwen wel wat er volgens hen moet gebeuren. Ik zou zeggen verplicht vaccineren. 1 lijn trekken en een duidelijke lijn. In ieder geval de mondkapjes weer en de 1,5 meter. Grote bijeenkomsten stoppen. Ja, en al die voetbal en al dat gebeuren, hoe vervelend het ook is. Maar ik zit op een koor en we hebben een uitvoering straks. Dus ik wil wel graag dat het door kan gaan. Aparte regels voor ongevaccineerden ziet niemand zitten. Dat is een heel ander verhaal. Ik vind dat ontzettend moeilijk. Iedereen heeft zijn eigen verantwoording. Iedereen zou zich verplicht moeten voelen om het wel te laten doen. Maar ja, je kan ze ook niet op een eiland gaan zetten. Dat kan ook niet. De provincie Zeeland staat samen met de regio Utrecht bovenaan als het gaat om de krapte op de arbeidsmarkt. Zeeland schreeuwt om personeel, vooral om restaurantkoks, monteurs, netwerkbeheerders en stucadoors, meldt uitkeringsinstantie UWV in Goes. Het tekort is volgens het UWV zo groot dat vooral in winkels en horecazaken gedeeltelijk moeten sluiten, omdat ze niet aan voldoende personeel komen. Het UWV roept werkgevers onder meer op vaker te kijken naar oudere sollicitanten, die ondanks de krapte toch nog vaak worden afgewezen. De voetbalploeg van het asielzoekerscentrum aan de Laurens Thomasweg in Middelburg is tweede geworden op het landelijk voetbaltoernooi voor AZC's. In het stadion van Heracles in Almelo speelden de voetballers tegen meerdere ploegen uit andere provincies. De mannen van het Middelburgse AZC zijn nu aan het nagenieten op hun eigen trapveldje. It was like a dream, you know. It was really amazing. We have a good experience to play in Heracles. Yeah, it was amazing yesterday. Yeah, it was amazing. Een superleuke ervaring en je zag ze ook genieten, je zag ze stralen en ja, daar doe je het uiteindelijk allemaal voor. De jongens zijn natuurlijk tweede geworden in heel Nederland. Ik ben wel benieuwd hoe goed ze nou echt zijn. Dus ik ben in het goal gaan staan en zij mogen schieten. Ja, lekker keeper! Oeh, bijna. En meer voetbalnieuws, felle woorden over het vrouwenvoetbal in Zeeland. Van trainer Adrie Franke uit Veren, hier op archiefbeeld. Hij stopt per direct als trainer van het Walgense vrouwenfusieteam WVV 20. Hij is teleurgesteld, zegt hij, in de mentaliteit van de Zeeuwse voetbalsters. Zelfreflectie zou niet hun sterkste punt zijn en ze missen volgens hem elke vorm van voetbalgochme. Franke had de afgelopen 50 jaar verschillende vrouwenteams onder zijn hoede, maar gooit de handdoek dus nu in de ring. En meer over de uitspraken van Franke op onze site. Jeugdorganisaties vragen deze week in de Week van de Pleegzorg aandacht voor het tekort aan pleegouders. Maar hoe is het eigenlijk als je opeens een pleegbroertje krijgt of omgekeerd? Hoe is het nou om als pleegkind terecht te komen in het huis van een ander? Wij vroegen het aan Tim en Mitch, die 11 jaar geleden elkaars broer werden. Ja, het is toch opeens een vreemd iemand die opeens in je huis is, zeg maar. Maar ja, uiteindelijk is dat wel gegroeid. Ja, dus het is niet meer gewoon een vriend, zeg maar. In het begin was het nog wel even wennen. Het ging wel gewoon allemaal heel goed. Het ging heel makkelijk eigenlijk. En we vonden het allebei leuk, denk ik. Ja, we zijn nu vele jaren verder. Hè? Hebben jullie gemeenschappelijke hobby's? Dat ligt wel vrij ver uit elkaar, denk ik. Want ik sport veel en
Mitch die vindt voetballen niet zo leuk. En dat is wel een belangrijk deel in mijn leven. En voor de rest gamen we allebei wel veel. Dus dat is wel dezelfde hobby die we hebben. Dus dat komt wel overeen. Je bent in één keer bij eigenlijk iemand in huis die je nog niet goed kent. En dat was eigenlijk vrijwel vreemd, omdat je niet weet hoe iemand is. Maar raakte ik op een gegeven moment wel aan gewend toen ik hier woonde. Wat vind je leuk aan Tim? Het is het is gewoon een hele aardige jongen, laat ik het zo zeggen. En ja, we kunnen gewoon goed met elkaar omgaan. Jouw pleegouders, voor jou, wat voel je voor ze? Gewoon echt als mijn ouders. Die noem ik ook pap en mam. En ja, ik zie ze ook echt wel als zeg maar het oude figuur. Ik denk dat het heel erg ook aan de ouders en aan het kind zelf ligt. Want dat het ook belangrijk is dat de ouders, zeg maar, zodra het pleegkind is, niet alle aandacht op het pleegkind gooit en het gewoon blijft verdelen. En als we dat blijven doen, dan zie ik eigenlijk het probleem niet. En natuurlijk is het even wennen, maar dat als je een echte broertje zou hebben, is het eigenlijk precies hetzelfde. Zijn jullie een happy family? Ja, dat wel. Bij jeugdzorgorganisatie Juvent wachten momenteel 20 kinderen op een pleeggezin. Dat lijkt misschien niet zoveel, maar om een goede match te kunnen maken moet je eigenlijk uit meerdere pleeggezinnen kunnen kiezen. Als je namelijk stelt van we hebben zoveel pleeggezinnen nodig, dan heb je eigenlijk het verhaal niet over dat het te maken heeft met het verschil in criteria. Als we bijvoorbeeld een bezoekvraag binnenkrijgen, dan heeft dat allerlei wensen, behoeften van een biologische ouder en van het pleegkind zelf. Maar daar hebben we ook nog te maken met pleeggezinnen die ook een bepaalde gedachte daarbij hebben en een bepaalde behoefte. En dat matchen, dat is het lastige. Daarvoor kunnen we eigenlijk stellen dat we, als we een goede match willen creëren, dat we 5 pleeggezinnen per zoekvraag nodig hebben. Alleen maar al om zoveel als mogelijk goed te kunnen matchen. Dus daarom hebben we ervoor gekozen om meer vanuit de vraag te werken. Zoveel kinderen wachten er nu op een plek. De week van de pleegzorg start morgen. Het thema is #GroenLicht. Ja, om dus spreekwoordelijk groen licht te geven aan een pleegkind. Enkele gemeenten zetten ook gebouwen in het groene licht om aan te geven dat ze de wervingsactie ondersteunen. Een regenachtige dag met een gemiddelde temperatuur rond de 10-11 graden. Maar tussen de buien door waren er opklaringen, soms met een zonnetje. En ook morgen zien we dit weer, maar vanaf donderdag wordt het toch echt duidelijk beter. En een uitgebreide weerbericht straks na onze serie Code Groen. Tot zover, nog een hele fijne dinsdagavond.